Bom dia, we gaan vandaag praten over buurtzorg. Buurtzorg is een innovatieve thuiszorgorganisatie die 15 jaar geleden in Nederland is opgericht en nu naar Curaçao en Aruba komt. Met dat idee gaan we praten wat het precies is, buurtzorg, wat buurtzorg Caribbean precies inhoudt en wat we kunnen verwachten hier op Curaçao. Dat doen we met Jos de Blok. Welkom. Dankjewel. U bent oprichter van Buurtzorg Nederland. Ja. 2006, dus dat is al 16 jaar geleden. Ja. Wat is buurtzorg en waarom heeft u het opgericht? Ja, misschien goed om even te zeggen dat ik verpleegkundige van achtergrond ben. Buurtzorg is een manier van zorg verlenen die heel dicht bij de patiënt staat. Dus wat ik zag, dat is door de bureaucratie in Nederland het steeds moeilijker werd voor verpleegkundigen om goede zorg te verlenen. Terwijl dat is het gevoel dat wil je als verpleegkundige. En ik heb een omgeving gecreëerd en dat heb ik buurtzorg genoemd. Kleine teams van verpleegkundigen en ziekenverzorgers die met elkaar in een buurt alle zorg leveren die nodig is. Want buurtzorg klinkt echt bijna ouderwets in een buurt, zorg dragen voor elkaar. Ja, en wat mij betreft is dat belangrijk en wordt het ook steeds belangrijker. Als we kijken, we zien in veel landen dat het aantal ouderen groeit, dus steeds meer ouderen. Steeds minder mensen die zorg kunnen verlenen. Dus als je kijkt naar het aantal jongeren wat de zorg ingaat. Wat ervoor kiest om verpleegkundige te worden. Maar ook die beschikbaar zijn. Hè. Dus we zien gewoon natuurlijk soms negatief genoemd de vergrijzing, maar het aantal ouderen neemt toe. Dus een aantal mensen wat een appel gaat doen op ondersteuning gaat waarschijnlijk ook toenemen. Het aantal mensen wat zorg kan leveren gaat waarschijnlijk afnemen. Dus we moeten heel voorzichtig zijn met de mensen die we beschikbaar hebben. En we moeten daarnaast de toegankelijkheid, wat mij betreft, zo goed mogelijk organiseren. Maar het gaat om verpleegkundige hulp voor mensen die thuis zijn. Ja, je ziet dat heel veel mensen graag thuis verzorgd willen worden. Ja. Dus het gaat erom van hoe kun je dat zo lang mogelijk maken thuis. Eventueel ook behandelingen thuis doen. Dus we zien in steeds meer landen dat bepaalde behandelingen die nu nog in het ziekenhuis gebeuren, ook thuis kunnen. Infuusbehandelingen, chemotherapie. Dat zijn allemaal dingen die als de infrastructuur in de buurt goed is, voldoende kennis en deskundigheid, dan kunnen veel van die dingen ook thuis gebeuren. Maar het is ook bijvoorbeeld terminale zorg thuis. Dus mensen die thuis willen overlijden. In veel landen is dat toch een wens van mensen. En dan zeggen wij, dat is zo'n belangrijk iets dat mogelijk is en dat je dat met verpleegkundige ondersteuning doet. En die verpleegkundige ondersteuning die moet zodanig zijn dat de continuïteit optimaal is. Dus dat degene die bij je over de vloer komt, dat die ook zoveel mogelijk dingen met jou en met de familie regelt. En dat je niet steeds te maken hebt. Dat je niet steeds met iemand anders te maken hebt. Ja, dat je niet steeds met andere gezichten te maken hebt. En dat was eigenlijk in Nederland toen wij begonnen een groot probleem. Veel mensen, omdat het heel erg taakgericht was georganiseerd. Dus de ene kwam voor de wasbeurt, de andere die kwam voor de spuit, de andere kwam nog voor de wondverbinding. En elke keer moest je opnieuw uitleggen? Je moet als familie moet je dan elke keer opnieuw je weer instellen op nieuwe mensen. Terwijl het is ontzettend belangrijk, dat heb ik geleerd in de tijd dat ik verpleegkundige was. Dat je begrijpt wat de situatie van mensen is. Dus dat je ook weet wat de historie van de geschiedenis, hoe de familiestructuur in elkaar zit. En dat je iets op kan bouwen, een vertrouwensrelatie kan opbouwen en van daaruit de juiste dingen kan doen. En dat je weet, de patiënt heeft net een zware behandeling achter de rug, misschien praat hij even niet zo makkelijk. Bijvoorbeeld, een prachtig voorbeeld wat je noemt, als je kijkt naar bijvoorbeeld de situatie 's avonds. Als je overdag een moeilijke dag gehad hebt en je weet dat 's avonds als mensen zijn ongerust, gaan de nacht in, dat je erop in kan spelen. Ja. En dat je dus de communicatie zo goed geregeld is onder elkaar, dat je steeds van elkaar weet van hoe de situatie is. Nou, dat is heel patiëntgericht, de patiënt in het midden, familie eromheen, de buurt waar mensen gewoond hebben is ook vaak een belangrijk aspect waar je rekening mee houdt. En zo proberen we op een hele, wat we noemen, holistische manier te kijken naar wat is hier aan de hand, wat kunnen wij eraan bijdragen en hoe kunnen we dat als team zodanig doen dat de patiënt het gevoel heeft van die mensen begrijpen mij, die vullen aan wat nodig is en die doen dat op een hele mooie en respectvolle, liefdevolle manier.
Dat begrijp ik. Voor de duidelijkheid, gaat het om mensen, u noemde net al, die terminaal zijn. Het gaat om mensen die ernstig ziek zijn. Dan gaat het ook om mensen die bij moeten komen voor een operatie, of die steunkousen moeten hebben, of die een langdurige ziekte hebben. Het gaat om het hele aspect. Het gaat om het hele spectrum. Mijn idee was, als je kijkt, als zo'n team goed is opgeleid, en ze hebben een goede samenwerking bijvoorbeeld ook met de huisartsen, dan moet zo'n team in staat zijn om alle vragen die zich in de buurt voordoen te kunnen bedienen. Dus dat zijn mensen met chronische aandoeningen, COPD, diabetes, hartfalen. Dat zijn mensen die uit het ziekenhuis komen en nog nazorg nodig hebben. Mensen die dementieverschijnselen hebben. Mensen die terminaal ziek zijn. En ook gewoon kwetsbare mensen die, wat niet zo van duidelijk is van wat ze hebben, maar wel een combinatie van factoren waardoor ze ondersteuning nodig hebben. En de variatie in dat werk maakt ook voor heel veel verpleegkundigen dat het heel aantrekkelijk is om te willen doen. Want om hoeveel mensen gaat het? Hoeveel mensen werken er voor Buurtzorg Nederland? We zijn ooit begonnen in 2006 met 4 mensen en we zijn gegroeid in totaal naar 15.000 mensen. 15.000 mensen? Dus we hebben 10.000 mensen doen wijkverpleging. Dus die doen en die doen dat ook in hun eigen wijk, sorry dat ik u onderbreek? Ja, veel mensen die wonen in die wijk, veel mensen hebben een geschiedenis met die wijk, die kennen de cultuur. Dus dat zijn... Spreken het dialect als het nodig is? Precies. In sommige regio's ontzettend belangrijk. In Limburg zie je gewoon Limburgers willen door Limburgers verzorgd worden. Friezen door Friezen. Nou, het is belangrijk dat je dialecten hebt. Dus de cultuur is ontzettend belangrijk, de geschiedenis is daarin belangrijk. We zijn begonnen met verschillende andere onderdelen. Dat Buurtzorg een groot succes werd in Nederland, zijn we ook begonnen met buurtdiensten, dat is huishoudelijke verzorging. Dat zie ik ook als een perspectief hier op Curaçao. Buurtzorg T is psychiatrische ondersteuning. We werken met psychiaters, psychologen en verpleegkundigen. We hebben Buurtzorg Kraam, dat is een kraamonderdeel. We hebben Buurtzorg Jong, gericht op jeugdzorg. En eigenlijk steeds op basis van dezelfde principes, dat je zegt van kleine teams van goede professionals, die weten wat ze moeten doen, aansluiten bij wat er nodig is en zo weinig mogelijk bureaucratie eromheen. Zo weinig mogelijk organisatiegedoe, zoals ik het dan vaak noem, eromheen. En zorgen dat die mensen vanuit hun beroepsethiek, vanuit hun vak, de dingen kunnen doen die nodig zijn. Nou, dan zie je dat er eigenlijk heel weinig overhead nodig is. We hebben geen managementstructuur. Dus we zien van die teams die redden zich allemaal. Maar dat zelf. zijn teams door het hele land, zijn er verschillende teams? Ja, en die doen de dingen die nodig zijn in hun buurt. Die hebben wel een connectie. We hebben een IT-platform gemaakt waarin kennis gedeeld wordt. Dus mensen kunnen vragen stellen van, goh, wij hebben nu hier in Amsterdam een patiënt met met deze soort problemen. Wie heeft daar ervaring mee? Kom je vanuit heel land, komen adviezen. Zeg van, goh, we hebben dit eerder gezien. Ja. Het is een heel zeg maar horizontaal platform waarin mensen makkelijk dingen met elkaar kunnen uitwisselen. Alle registratie is heel erg versimpeld. Dus mensen zijn weinig tijd kwijt aan het invullen van formulieren. Ja, en dat was echt voor die tijd een drama. Dat mensen echt uren kwijt waren aan het optellen van minuten die ze hadden besteed aan deze activiteit. Of wij zeggen nee, je levert 1 dienst, dat is buurtzorg. We registreren het gewoon en we worden betaald per uur. En dat is het meest eenvoudige systeem. Als je dat zo registreert, dan heb je ook gelijk de informatie voor, in Nederland voor de verzekeraars. Je hebt ook gelijk de informatie voor de salarissen. Dus je hebt een heel geïntegreerd en eenvoudig systeem waarin je in feite alles bijhoudt. En nu komen jullie naar Curaçao. Jullie zijn al over de hele wereld. Het is een succes geworden. Ja. In Nederland begonnen. Ja. U zei net al in het voorgesprek, 30 landen is buurtzorg? We zijn al heel vroeg, eigenlijk 2009, 2010 kregen we belangstelling vanuit Japan, vanuit Amerika, vanuit Zweden, heel veel andere landen. Nou, op de plekken waar we echt een goede partner vonden, en dat is altijd vanuit het land zelf ontstaan. Dus een partner die dit wilde ondersteunen, die dacht, nou, dit is goed voor het land en we kunnen hier ook een goede zakelijke organisatie van maken. Daar zijn we mee in zee gegaan, die ondersteunen we in die landen. Dat doet Thijs, mijn zoon. Daar zullen we zo mee spreken, die is verantwoordelijk voor Buurtzorg Internationaal. En we zijn heel blij met partners zoals hier op Curaçao, met mevrouw Trinidad,
Daar spreken we ook dadelijk mee. Die directeur wordt voor buurtzorg directeur is van Buurtzorg Cariben. Nou, dat zijn mensen waar je op kan bouwen, waar we graag mee samenwerken. En dan gezamenlijk ga je kijken van hoe kan dat hier in deze context gestalte krijgen. Want is dat, ja, elk land is anders natuurlijk. Ja. In hoeverre is Curaçao ook anders dan Nederland of andere landen? Hoe past u zich daarop aan? Ja, nou dat doen we met de kennis en expertise van het eiland zelf. Ja. Dus de mensen die hier weten hoe het hier in elkaar zit, die zijn min of meer de gids van de volgorde van de dingen. Maar wat we wel zien is dat de gezondheidsproblemen en de verpleegkundige kennis die nodig is om er goed mee om te gaan, die zijn wel in de meeste landen redelijk hetzelfde. Dus diabetes is overal diabetes. Is overal diabetes. Dus eigenlijk proberen we de dingen die hetzelfde zijn op eenzelfde manier te benaderen. En tegelijkertijd maken we gebruik van de expertise en de kennis over de cultuur, over de geschiedenis, over de specifieke eigenschappen van de omgeving. En daar zijn die lokale partners wezenlijk van belang. En wordt er ook gewerkt in de verschillende landen met mensen, met verpleegkundigen uit het land zelf? Altijd. Altijd. Dus de bedoeling is het op te bouwen met mensen vanuit hier. Mm-hmm. Dus ik zie ook allerlei mogelijkheden voor mensen om hier opleidingen te volgen, ziekenverzorger of verpleegkundige te worden en mee te doen. En mee te groeien met iets waarvan ik denk dat het de komende 10, 15 jaar steeds belangrijker wordt. Die buurtzorg in de wijk, het ondersteunen van mensen die handicaps, beperkingen hebben, dat wordt een steeds belangrijker onderdeel van de gezondheidszorg. En plaatsen jullie een advertentie en zorgen jullie voor verpleegkundigen dat die zich kunnen aanmelden? Of werken jullie ook samen met opleidingen of iets dergelijks? Dat zal ook iets zijn wat gaat groeien. Dus we beginnen met, net als in veel andere landen, met een klein groepje. Mm-hmm. En we zullen kijken afhankelijk van hoe snel de dingen groeien, van wat we kunnen doen om dat zeg maar, zo goed mogelijk te ondersteunen. En ja, ik zie zelf heel veel mogelijkheden van mensen die hier in facilitaire beroepen werken. Die hebben heel veel meer gastvrijheid. En die zouden, naar mijn idee, buitengewoon geschikt zijn om een opleiding in de verzorging en de verpleging te doen. U gaat zich vanavond presenteren aan de bevolking van Curaçao. Dan gaat u ook aan mensen vragen die geïnteresseerd zijn om zich aan te melden? Er zullen verschillende activiteiten gebeuren. Dat zal mevrouw Trini dat straks toelichten. Mm-hmm. Van wat er aan werving en bekendheid gegeven wordt aan wat we hier gaan doen. Oké. Ik wens u heel veel succes en dank voor uw komst naar Curaçao en naar de studio. Dank u wel. Hiermee hebben we een gesprek gehad met meneer Jos de Blok over Buurtzorg Nederland. Dat is een organisatie die actief is in tientallen landen in de wereld, nu ook naar Curaçao komt. We gaan nu ook verder spreken met Thijs de Blok, die is verantwoordelijk voor de internationale tak van buurtzorg. En op die manier houden we u op de hoogte van deze interessante ontwikkeling.